Het Nederlandse energiebedrijf Essent wil samen met Surinaamse partners zonne-energie mogelijk maken in het binnenland van Suriname. Op dit moment wordt in de meeste dorpen waar stroom is gewerkt met generatoren die draaien op stroom. Wat hier ingeladen wordt is over het algemeen stookolie. En dat gaat, zoals we hier kunnen zien, per bus en vervolgens per boot helemaal naar het binnenland. Maar het komt ook voor dat het wordt ingevlogen. En dat gaat op een manier waarvan we denken dat kan een stuk milieuvriendelijker. En ook de energie zelf kan een stuk milieuvriendelijker. Mevrouw, waar gaat deze bus naartoe? Deze bus gaat naar Acioni. Acioni. En wat zit in deze vaten? Gasoline? Ja, gasoline. Oké. Nou, dit zijn dus de vaten waar we het over hebben. Deze bus vertrekt zometeen richting Acioni, boven Suriname. Gevuld met rijst, suiker en brandstof. En als het aan Essent ligt, zal dat tot het verleden moeten behoren. We willen niet alleen wat komen halen, maar we willen dan ook graag wat komen brengen. Wij weten heel veel van duurzame energie en we denken dat duurzame energie een basis kan zijn voor duurzame ontwikkeling. En daar willen we graag aan bijdragen. De generator wordt nog even gecontroleerd voor hij ingeladen wordt. Voor veel bewoners in het binnenland is dit vaak de enige manier om stroom te hebben. Volgens Essent kan het ook anders. En dat willen we doen in de vorm van een pilotproject, wat een combinatie is van duurzame energie en internet. Want als je eenmaal energie, elektriciteit hebt, kun je je computer aanzetten. Met je computer heb je internet. En via internet heb je toegang tot zoveel informatie. Wat we zouden willen voorstellen is dat Suriname gaat onderzoeken of er in het binnenland een mogelijkheid is voor zonne-energie. Aan de kust misschien windenergie gebruikt kan worden en of er een mogelijkheid is om biomassa toe te passen. Essent heeft grote plannen in Suriname. Behalve het project in het binnenland willen ze ook meedenken over de uitbreiding van de stroomvoorziening voor het hele land.